Tabak is een van de giftigste stoffen die in de natuur voorkomt en het is bijzonder slecht voor ons lijf. Niet alleen voor de longen, maar wat het op de longen allemaal doet is dat het de longblaasjes kapot maakt, waardoor de longen uitgerekt raken en we noemen dat dan COPD, chronisch obstructief longlijden. Daarnaast geeft het natuurlijk uiteindelijk ook een grote kans op het krijgen van longkanker en dat is een ziekte waarvan nog steeds 85% van de mensen die dat krijgt overlijdt. Binnen een hele korte tijd, vaak binnen een jaar zelfs. Dus tabak is bijzonder slecht. En er zitten honderden kankerverwekkende stoffen in de tabakrook die ingeademd wordt. En die honderden stoffen die hebben dus niet alleen effect op de longen, maar die hebben ook effect op andere organen in ons lichaam. Omdat het lichaam probeert om die stoffen ook weer kwijt te raken, komt het in de bloedbaan en via de bloedbaan heeft het ook effect op de bloedvaten zelf. Overal in het lichaam, maar heeft het ook effect op de blaas bijvoorbeeld. Omdat die stoffen via de nieren uitgescheiden worden naar de blaas, omdat het lichaam probeert het zo kwijt te raken. Maar ook in de blaas heeft het weer kankerverwekkende eigenschappen. Niet alleen voor de longen is het slecht, ook voor andere organen. En vanwege de effect op de bloedvaten betekent het vooral ook dat het slecht is voor hart en hersenen. We hebben nu veel gehoord over de effecten van het roken, van de stoffen die in de rook zitten, die ingeademd wordt. En ik hoop dat het duidelijk is dat roken echt ontzettend slecht is. Niet alleen kankerverwekkend, maar vooral ook slecht voor de bloedvaten, voor het hart, voor de hersenen en zelfs voor de blaas. Zou het verboden moeten worden, want het kost ook verschrikkelijk veel geld. En dan praat ik over de gezondheidszorg. Het repareren van bloedvaten, het opvangen van hartinfarcten en de ellende die het veroorzaakt met beroertes, blaaskanker, longkanker, COPD. Dus eigenlijk is er niks goeds aan. En het is niet gezellig om te roken. Het is gezellig om bij elkaar te zitten. En dat doe je vaak met een kopje koffie en een sigaret, maar dat kan ook zonder die sigaret. Gezelligheid is niet afhankelijk van een sigaret. En die sigaretten zijn dodelijk. Laten we er met z'n allen mee stoppen. Dat zou het mooiste zijn. Dat is het doel.